Zeg, El, weet ze toch nog meer mis als babyfeetjes? Nou, Frankrijk is toch eigenlijk, als het erop terugkijkt, een geweldig land. Ja, als er geen Fransen woonden, dan word ik daar gebleven. Ja, maar ik mis toch ook het Frans theater. Frans theater. Je hebt me lekker de revue, want dat gemeummel, maar daar verstond ik toch niks van. Ja, maar er zijn ook voorstellingen, daar wordt geen woord gezegd en iedereen begrijpt precies wat bedoeld wordt. Ja, dat hebben ze strak ook in de ken gezien en immers gevraagd wat bedoelen ze. Iedereen snapte het. Maar ik zoek er geen nog meer van zien, ik ken het. Dat is geen enkel probleem, want over de Swan Vrouwelijk hoort toen niet naar Parijs. Nee, dat heb ik Dames en heren, we gaan nog een keer kijken naar Lady Bird. Veel spaas!
trekken en ze de thuis lekker toch. Heerlijk hè, even op belog. Ja. Oh, al is het op een tankstation hè, maar dan wel een gewoon Limburgs tankstation met gewone Limburgse wc's, Franse wc's, daar heb je de boek van vol. Nou, ik leef door de boek altijd verleden. Ja, maar ja, oké, dat mag ook niet zo. Ik vind het veel fijner dat we weer in Limburg zien. En maar ja, die Fransen, ja, werkelijk hoor, Ellen. Ik heb toch wc's gezien. Die Fransen, die boren weg, dan lopen die gewoon op de rioolpiep en dan zeggen ze, voilà, toilet. Ja, maar en dan die voorstek ermee. Oh, dan komen ze daar aan met die slippertjes. Oh, ik doe me altijd de slipper zo. En als ze dan doorspeelt, man, die fonteinen op het Louvre, die zijn er niks bij. Die vullen toch tussen mijn tenen geboren. Nee, dan ben ik toch wel blij dat we hier zijn. En met die Chinezen hebben we het toch wel heel eigenlijk. Want die kent ze gewend van alles wie is waar. Wat hebben ze vandaag? Hebben we toch bij Schuan een hele hoop stukjes Limburg omgedraaid. Hè? Ja, dat kent ze Alles zeker. van gemaakt. Ja. We hebben gehoord, de Vosserberg, dat wordt een Mont Blanc. Capelle het Zuid, de Notre Dame. Kasteel Wolfraaf voor Versailles. De Maas was de scène. Toen zijn we nog Hebbenert geweest, dat was Lourdes. Ja, Maastricht, Parijs, De verbreide A2, de Champs-Élysées. Sleenaken, Bordeaux. En als laatste door de televisietoren in Ettervoort, want ja, dat worden even Ja, dat mag allemaal niks goed. Het is altijd de kerst doorlopen, want ze willen die geloven alles,